Sí, ese nunca más. Es bien claro. Siempre claro, okay. Incluso cresta. Sì, soldado, che non andava. Tal batallón que te con lo que Pa' análisis y opinión, entrevista, pa' informar en tu tópico, entrevista, objetividad, danos misión y nos entrevista, política, farándula, actualidad, una nueva confianza. Sì, assim aqui. Jonathan, conta, welkom, bom benissem conosco aqui na plataforma entrevista, contento com nós poder ter casa, contento com nós poder ter de auto aqui, mas cabia casa hoje aqui, contento com nós poder estar junto Cubo, na boa oficina por estar, isso na Holanda, feliz noite, tá a noite, não boa noite, mas ainda tem claridade aqui fora, isso na coisa bom à tarde. Ayer nós temos dia livre, amigo Harry, mas agora é programa sumamente interessante. Tá uma realidade que o opinião, o opinião de nós opinião Holanda, o opinião de nós escolher para emigrar, então tá o bom para hora que bota emigrar, bota bom informar de que bota bem hasi e como botin quase essa aqui de melhor forma. Nós que contribuir com esse aí, de forma que nós rende não por informação necessária. Pensar que me tá pedindo para começar a share o programa. A mim não pode share ainda, me ajuda por meu laptop clay, assim na como me barra, me trabalha atrás do laptop, anterior de me share o programa a mim também. Me compartilhar o programa a mim também, de forma que me ainda não me friends não põe mira riba entrevista, ou riba me Facebook. Abo também, bo friends não tem mira share o programa, algo sobre share, vou bisa nós mesmos com share. Vou dizer comentar bisa com share, então assim nós saco bo também a contribuir para mais gente tá bom informar relacionado com o tópico de imigração para Holanda.
Unto com meu colega Henry take over dat sin aqui não tem a mim trabalho aí, anto be acomodar me mes, mas padeng. Henry conta. Javier, feliz noite, Bandy Boy. Feliz noite na nossa seguidora na Holanda. Bom tarde na nossa romana de irmã Corsol. E na toda esta que segue nos rond mundo. Feliz geração. Se manga parte na dos. E a nossa turma para costume para média bem se manga. Nós vimos que o programa não toca, nós queremos que está necessário para educar e informar nos general. E além menos que tem, nós um programa sumamente interessante. Me digo que isso hobby pegar na meu coração também. Passou com o vai bem esta parte de minha vida diária, esta parte de meu trabalho. Parte então, minha hobby de parte de huisvesting. Mas nós também papia com Jacob Brouwers. Que é uma pessoa que está budget beheer. Nós escolhe para em direção a que a pessoa não se quer. Vai chegar momento para nós informar nos sem medo. Vai com nosso marido na Benício. O que é bom mais, Javier? Sim, para nós informar só, irmão, Javier, está chegando o caso para Estel. Sim, nós queremos informar nos sem medo. O que está passando? Nós estamos mirando a mim seguro. Quando está de uma área hobby grande, de um estado bastante grande, nós estamos mirando um desenvolvimento hobby perfeito, último. Aí não, hobby, de hobby de nós não vinha na Holanda. Com todo respeito, nós estamos com não está bom informar. Não está bom informar, plus caminho não também não está bom informar. Se aqui que você deve, também respeito um par de dias, um tempo, botar bem, que está bem struggle, está bem problema, ele não está agora pondo em bacaia, nós estamos agora confrontar com não. Houve instellingen de constante que está ajudando ano, está agora acercar para ajudança, então botar realizar com e planning para bem Holanda não está para isso melhor. Então nós desejo para planning também para motivo de ser saliendo for de ponto de vista nós a decidir bem com Jan Brouwer de primeiro ciclo de informação mas nós estamos reparando que o hobby de nós sendo na tarefa trempante bem cai de schuldsanering budget beheer, noem maar op. Het significa que tem algo bastante robusto andando no momento que eu vou em Holanda, então vou diretamente de budget beheer of schuldsanering. Maar goed, eu pedi nós lá que demanda Jacob Brouwer, ele vai explicar para nós saber, pero me que pedi você maneira me rumah Javier bisa, vai share o programa de com Romana. O programa aqui riba nível de informação é sumamente importante. Nós trabalhamos parte de finanças. Helaas, o programa nós fazemos em holandês, mas o Jacob Brouwer não está comprando papiamento, mas nós trabalhamos em holandês, mas nós queremos nós tudo compreender holandês, vamos para nós por share o programa, para nós ter a informação correta. Lá nós vimos que o Jacob não está desconhecido a plataforma, ainda por a corda, de luna de novembro, dezembro, né? Nós temos programa com o Jacob na Casa de Corsol. Foi de nada, nós temos programa sumamente interessante com ele. E nós decidimos hoje aqui junto com ele para nós fazer vervolgprogramma com ele. Lá nós saludar e comendar. Waarom ik havia primeiro nós subi, me que bisa com boa indulgência, me que para não ende, não toma nós tá malo, nós não tá bem está balotando não ende, nem que não ende de certo rock não, nós tá sentindo que tem algo que não está canando bom e nós que dona informação. Então, esse é o único bedoeling do programa aqui. A minha ama eu orei Jacob Brouwer nos escutado. Jacob Brouwer, goedenavond. Goedenavond, heren. Goedenavond, welkom nog een keer op onze platform Entrevista Q. Zoals ik in de introductie zei, je bent niet onbekend voor onze volgers. Mensen kennen je al in verband met een voormalig programma die we hebben gehad. Ja. Dus dit is een vervolg en we gaan meerdere keren jouw gezicht hier zien, want we willen de juiste informatie geven aan onze volgers en de mensen die
zeker deze kant op wil komen wonen. Maar ook de mensen die hier al wonen en die weten van het gaat niet helemaal goed. Het kan beter. Dus, en jij kan zeker een en ander met jouw ervaring en expertise, kan je een en ander aan ons vertellen. Dus wees welkom nog een keer. En we gaan even kletsen over het hele realiteit die we inleven. We hadden voor het programma was begonnen, had ik jullie nog ingefluisterd van gisteren was benzine 2,16 hier bij mij in de buurt. Vandaag is het 2,39. Ja. Dus dat is al een ding als we het hebben over de financiën. Want iedereen voelt het nu, dat alles duurder wordt. Maar niet alleen dat, soms nemen wij ook wat beslissingen die wij misschien anders hadden moeten nemen. Oké, Jaco. Jaco, jij bent geen onbekende in het financiële wereld. Nee. Het is goed dat je eventjes kennis maakt met onze publiek om aan te geven wie is Jaco, wat heb je allemaal gedaan in je leven, in het verleden. Niet in je privé, je hoeft ons niet te vertellen met hoeveel vrouwen ben je getrouwd geweest of zo. Nee, maar op werkgebied. Maar zeker wat je nu doet en wat is de bedoeling van dit programma. Oké. Nou, zoals jullie weten, mijn naam is Jaco Brouwer. We hebben inderdaad in december hebben we al een keer eerder contact gehad met elkaar. We hebben een uitzending gehad vanuit het Curaçao-huis toen. Wie is Jaco Brouwer? Nou, Jaco Brouwer is eigenlijk in 1979 begonnen in de haven van Rotterdam als gewoon simpele douanebeambte in een loods. Daarna heb ik een groot aantal jaren bij de opsporingsdienst van de douane gezeten. Vervolgens ben ik belastingdeurwaarder geworden, heb een opleiding gevolgd bij de Belastingdienst als belastingdeurwaarder. Ik heb bijna 25 jaar als belastingdeurwaarder gelopen, zowel bij de lagere overheden als bij de Belastingdienst zelf. In 2007 ben ik begonnen samen met Eve van Opdorp met budgetcoaching. En uiteindelijk ben ik in 2011 helemaal verder gegaan. En van budgetcoaching tot en met bewindvoering, inkomensbeheer. Wij kunnen eigenlijk alles aanbieden van wat je dus van leren omgaan met geld tot en met het voorkomen van huisuitzettingen. En alles wat ertussen valt. En daarnaast hebben wij een heel groot netwerk om ons heen gebouwd van waar we een beroep op kunnen doen als wij het er zelf even niet uitkomen. Oké. In ons gesprek wanneer hadden we een gesprek? Maandag. Afgelopen maandag zaten we een beetje te borduren over hoe het valt en wat zijn echt de problematieken dat wij tegenkomen. Ik zeg wij, omdat ik zit ook een beetje in dat omgeving, maar in de richting van huisvesting. En één ding dat is bovengekomen is dat u ziet een heel hoog percentage van onze mensen van het Caribisch-Nederlands deel die in financiële problemen terechtkomen. En dat is de reden dat we hebben aangegeven, oké, als het zo is, dan moeten we zo snel mogelijk iets eraan doen en we hebben besloten om deze programma te presenteren. Op welk moment wordt de budgetbeheer in het leven geroepen voor een persoon die zeg maar in het financiële malaise zit? Op welk moment? En door wie? Goed om dat te weten. Meestal is het te laat, laat ik dat vooropstellen. Want de meesten komen bij ons en dan is het al te laat. Ik heb heel vaak aanvragen gekregen om als budgetcoach op te treden. Nou, gezien de wettelijke bepalingen mag dat niet als dat problematische schulden zijn. En daar is dan eigenlijk, voor de ene is problematische schulden 3.000 en voor de ander begint het pas bij 20.000 of 25.000. Dus dat is even een groot verschil. Maar je merkt wel van dat de mensen over het algemeen te lang wachten. Ik heb in het verleden ook meegewerkt aan het programma Uitstel van Executie en nog wel meer programma's op tv. Want dan zie je dus dat toch bepaalde mensen van wachten tot echt de nood hoog is. En dat ze eigenlijk geen kant meer opkomen. Als je weet dat wij ook regelmatig aanvragen of verzoeken binnenkrijgen van mensen die bellen van over 48 uur word ik uit mijn woning gezet, help, kun je wel doen. Nou, heeft het te maken met onkunde, geen kennis, schaamte? Wat heeft het te maken, denkt u? Nou, ik denk dat het een combinatie is van alles. Denken van, nou, ze doen het niet. Onkunde is van, nou ja, ik heb niks gezien over mijn post niet, want dan weet ik het ook niet.
Dat soort dingen, totdat er een keer dat ze daadwerkelijk iemand aan de deur spreken. En vaak worden wij dus ingezet ook door preventieteams van gemeentes. De meeste gemeentes hebben de preventieteams van, dat is een convenant met de gerechtsdeurwaarders van als er een uithuiszetting is, dan moet men contact opnemen met dat preventieteam om te kijken of die huisuitzetting nog te voorkomen is. En vaak worden wij dus door die instanties benaderd. Nog geen eens door de mensen zelf. En dat is toch wel eigenlijk beangstigend van dat ze dat gewoon maar laten gebeuren. Ja. Ik wou daarover op reageren. Charlon, wat je zegt is helemaal gelijk, dat klopt helemaal. Wij zijn niet de enige die in dit soort situaties terechtkomen. Maar ons programma op Interview richten wij op onze doelgroep. Ja. Dus je hebt Om mensen te helpen. Ja, Dat is dus ons doel. wij praten misschien gaat het negatief klinken vanavond. Maar dat is niet de bedoeling om een stempeltje te zetten. Maar we gaan er over de realiteit hebben. Dus het is bewust gekozen richting onze doelgroep. We hebben helaas... Ja, maar dat is ook de reden waarom ik natuurlijk contact gezocht heb. Juist. Met jullie. Omdat het me gewoon aan mijn hart gaat van dat mensen dus gewoon geen toekomst meer hebben op dat moment. Juist. Ja, maar goed. En daarom heb ik in het begin van het programma aangegeven... neem ons niet kwalijk, want het is niet persoonlijk bedoeld. Want ik weet dat mensen zo gaan reageren. De bedoeling is dat wij onze mensen alert willen maken over hoe de bestaande situatie is. Dus we doen dit alleen met goede bedoeling, mensen. Maar goed, we gaan door. Ja. Ik merk, Jaco, voor de duidelijkheid van de mensen, want je merkt dat mensen komen uit Curaçao, of ze komen uit het Caribisch deel hier in Nederland. Maar je hebt ook een schuldsanering bij de gemeente. Zitten jullie in het privaat, dus jullie zijn een particuliere schuldsanering? Hoe zit dat precies? Want dat is een vraag dat ik heb gekregen. Nou, de schuldsanering is bij wet geregeld. En dat is bij wet geregeld dat door de lokale overheid moet gedaan worden. Dus door de gemeente, die moet de schuldhulpverlening oppakken. Maar er zijn situaties van dat niet kan. Bijvoorbeeld, je bent zelfstandige geweest of iets dergelijks. Dan kom je bij de gemeente en de gemeente gaat jou niet helpen omdat je zelfstandige bent geweest. Nou, daar zijn dan andere partijen voor. Wij worden dan vaak bewindvoerder van deze mensen. En dan kunnen wij dus een dossier compleet maken voor de schuldhulpverlening. En wij weten onze kanalen wel te bewandelen, zodat dat op een juiste plek terechtkomt. Alleen de mensen verwachten dan wel van ons gelijk direct wonderen. Die denken van, we hebben aangemeld en over een paar maanden is het allemaal opgelost. Maar zo simpel is het natuurlijk niet. Maar als we het hebben over schuldhulpverlening of schuldsanering. Wat betekent dat precies voor iemand die schulden heeft? Wat betekent dat? Betekent dat hij zijn inkomen helemaal kwijtraakt? Betekent dat hij gedeelte kwijtraakt? Wat zou je erover kunnen zeggen? Bij schuldhulpverlening, ja, het klinkt misschien af en toe een beetje technisch, maar anders moeten we daar kijken of we daar op een andere manier. Maar er is sinds vorig jaar januari is er een nieuwe wet en dat is de beslagvrije voet. En daar is alles op gebaseerd. Een schuldhulpverleningstraject, als je op een gegeven moment bent aangemeld, duurt gemiddeld 3 jaar. Soms wat korter, soms wat langer, omdat er diverse trajecten zijn. En in die 3 jaar tijd wordt gekeken, wat kan ik aflossen aan schuld? Op het moment is dat voor een minima-uitkering is dat 53, of op mensen op bijstandsniveau is dat ongeveer €53 per maand. Plus de helft van het vakantiegeld. Dus dat is dan makkelijk rekenen. We zeggen 12 maal 50 is 600. Plus 400 vakantiegeld. Betaal ik 1000. Dus in die 3 jaar tijd betaal ik dus €3000 uit aan de schulden. Heb je dat allemaal netjes volbracht en voldaan aan de wettelijkheid, dan ben je daarna schuldenvrij. Dus, dat betekent dat als ik een schuld van €50.000 heb en ik beland in de schuldsanering, na 3 jaar heb ik €3000 betaald en die €47.000 die wordt kwijtgescholden. Ja, maar er is even een duidelijk. Even uit de grond. Ja, nee, maar kijk, het is bij reguliere schulden is dat zo. Kijk, op het moment dat je bijvoorbeeld fraude hebt gepleegd, bijvoorbeeld dat je kinderopvangtoeslag hebt ontvangen terwijl je kind niet naar de kinderopvang wordt gebracht, of dat je een misdaad hebt gepleegd,
of dat je 20 keer door het rode licht heen bent gereden. Kijk, dat zijn natuurlijk schulden die daar niet in gaan vallen. Oké. Dus het is duidelijk van niet verwijtbare schulden zijn dat. Kijk, als je natuurlijk bij een postorderbedrijf voor 10.000 euro bestelt en je weet al dat je het niet kan terugbetalen, dat kan dus gezien worden door de instanties als fraude. Dus dat moet je wel bewust zijn. Het is niet dus standaard van ik ga nou even een soortje schulden maken en dan daarna ben ik het na 3 jaar kwijt. Zo werkt het niet helemaal. Maar als jij gewoon door omstandigheden, zoals 90% van alle mensen, gewoon door omstandigheden, je raakt je baan kwijt, je gezin verandert, je komt in scheiding terecht of een relatieprobleem, dan is dat door de bank genomen, is dat 36 maanden. Oké. Wat is jouw, tot nu toe, jouw ervaringen met onze mensen die bij u aanmelden voor budgetbeheer? Wat zijn de rode draad dat je ziet dat onze mensen zich in schulden belanden? Wat is de reden daarvan? Nou, de reden vaak van dat ze in de ellende begrijpen is dat ze zijn gaan schuiven met gelden. Ze hebben bepaalde aankopen gedaan. En die aankopen kunnen ze niet betalen, omdat ze op bijstandsniveau of een te laag inkomen hebben, laat ik het zo zeggen. En dan dan heb je bepaalde problemen. Dan ga je zeggen, nou ja, oké, ik noem maar even een voorbeeld. Je tv is kapot, je moet een nieuwe tv hebben. Dan betaal je een maand de huur maar niet. Want die tv heb ik nodig. En dan wordt het niet een goedkope tv van een paar €100. Nee, maar dan moet het gewoon een uitgebreide tv zijn. Kijk, dat zijn de elementen die tegenkomen. Een ander voorbeeld is, je zit op school en je raakt zwanger. Ook zoiets waar je tegenaan. Van dan ga je ook op een gegeven moment schuiven met de gelden. En zodra dat je gaat schuiven met gelden, dan denk ik van dat je dan al op dat moment de hulp moet gaan inroepen. Want dan gaat het niet goed. Heeft dit te maken met opvoeding? Denkt u dat? Dat het te maken heeft met opvoeding? Of meer omgaan met geld. Leren omgaan met geld. Leren omgaan met geld is denk ik wel degelijk ook een opvoedingselement. Wij zeggen ook heel vaak tegen de mensen van op het moment dat je kinderen hebt en er komt kinderbijslag, en geef de kinderen de kinderbijslag en laat ze zelf hun kleren kopen. Want dan zien ze gelijk de waarde van wat iets is. Wij zeggen ook vaak, geef de kinderen zakgeld. En maak afspraken over het zakgeld van wat het is. Kijk, het is heel mooi tegenwoordig, want ieder kind heeft een mobiele telefoon. En allemaal moeten ze het nieuwste model hebben. Kijk, ook daar is natuurlijk, je moet wel de realiteit niet uit het oog verliezen. Je had in het brief dat je had geschreven, had je jouw input ingedaan naar ons toe. En er zijn mij een paar dingen opgevallen. Dat inderdaad de waarheid, de werkelijkheid is. Dat we ermee worden geconfronteerd als een spiegel voor ons. En dat is, je hebt aangegeven dat als wij verhuizen van het Curaçao hier naartoe, trekken we in bij familie. En daar houden we ook ons in. Onze vriendenkring wordt niet groter, we breiden niet uit, zodat wij de taal snel machtig kunnen zijn. Maar we blijven in onze eigen kring. Heeft dat repercussies voor onze mensen? Ja, natuurlijk. Dat is ook. Kijk, omdat je in een klein sociaal isolement leeft en men ook niet weet van wat er allemaal te koop is in de wereld. Je moet de kennis die je krijgt, krijg je van je eigen mensen. Kijk, en als die mensen ook de kennis niet gehad hebben of niet hebben, dan komt dat er niet. Dus mijn voorstel, probeer ook te integreren. Het klinkt een beetje heel vervelend misschien integreren, maar probeer ook contacten te leggen met allerlei instanties. Ga op support of probeer op een andere manier contacten te leggen. Hoe zit het met die taalbarrière? Speelt die taalbarrière ook een rol bij onze mensen? Ja. Waarom zegt u dat, Jacob? Daar ben ik heel stellig in. Een groot aantal mensen die bij ons... wij hebben ongeveer, denk ik, zo'n 150 Antillianen bij ons in het bewind zitten. Of inkomensbeheer, een van die twee. En een leeuwendeel daarvan, die spreekt gebrekkig Nederlands. En vooral als de brieven komen. Ik heb al eens een keer contact gehad met een deurwaarderskantoor.
die hebben al zelfs brieven aangepast om het simpeler te schrijven. Kijk, soms snap ik het al niet als er een brief komt. Laat staan dat er iemand die er helemaal geen verstand van heeft een brief krijgt. En dat is... En ja, ook met het uitdrukken van bepaalde dingen, daar kom je mee te zitten. Ja, ik las ook in dat mail, nou, ik wil even teruggaan naar het stukje per het sociale netwerk. Het is inderdaad zo van ons, als wij of waar dan ook gaan wonen, dan bijvoorbeeld als we zaken willen doen, wij zoeken de eerste klanten altijd binnen de Antilliaanse netwerk. Wij zoeken bijvoorbeeld, binnenkort hebben wij vier van die banderen bij Beverwijk. En iedereen mag zaken komen doen. En als je daarin kijkt, degene die al hebben aangemeld, hun grootste klanten zijn Antillianen. Maar ik denk dat wij moeten beseffen dat er is meer te halen als je met anderen ook omgaat. Ja. Ik weet eigenlijk niet waarom wij dat doen. Want bijvoorbeeld, ik woon in een boerendorp. Ik ben happy en gelukkig hier. Maar onze mensen die willen allemaal richting Herrie gaan in het Jantiel gedeelte van Nederland. En daar gaat het denk ik vaak mis. Ik weet niet of ik het goed heb uitgelegd of zoiets. Maar wij blijven alleen maar onder elkaar. Ja, maar dat is niet het typisch Antilliaans hoor. Dat merk je ook bij de Turkse en Marokkaanse gemeenschap. Merken wij dat ook. Kijk, en dan omdat ze ook de eigen taal blijven spreken op dat moment, krijgen ze ook niet het gevoel van de Nederlandse taal. Dus dat is gewoon... We hebben echt mensen die op Curaçao geboren zijn, die naar Nederland komen, die nagenoeg geen Nederlands spreken. Oké. Hey, we hebben genoeg dingen benoemd dat we zien die niet goed gaan met onze mensen. Laten we het een beetje gaan omdraaien, een omslag maken. Wat hebben wij nodig, of althans wat hebben die mensen nodig, die zich emigreren vanuit de Caribisch deel naar Nederland nodig, om zich beter te ontplooien in de maatschappij? Ik doe een zetje maar, bijvoorbeeld het kennis van wet en regelgeving hier in Nederland. En hoe krijg je dat? Wat moet gebeuren met zo iemand? Moet hij zo'n cursus gaan vanuit in Curaçao, of als hij hier aanwezig is? Hoe zou we dat kunnen visualiseren op dit moment? Nou ja, je zal dat, er zijn diverse oplossingen te verzinnen. Je kan dat natuurlijk ook al beginnen in Curaçao, daar proberen voorlichting voor te geven. Daar kan je ook van webinars geven om dat te doen. Je kan een brochure maken, maar je kan ook een bepaald steunpunt maken van wat ze kunnen, waar ze een beroep op kunnen doen om daar de informatie in te winnen. Kijk, en dat steunpunt kan dus, heeft dan weer een netwerk om zich heen van wat informatie kan inwinnen als het niet lukt. Oké, maar wat zou je aanraden op dit moment? Want kijk, wat wij zien, Javier ziet het ook, ik zie het zeker in de huisvesting waar ik nu zit, dat je ziet nog steeds te veel van hetzelfde. En het is een soort boemerang, het gaat en komt, gaat en komt. Ja. En we zien geen verbetering. Dus ik denk op een gegeven moment moeten we gaan proberen de informatie, als de informatie niet terecht is bij de mensen, moeten we zorgen toch door een of andere manier dat de situatie terecht komt. Of moet het gedwongen worden dat die mensen de informatie krijgen. Toch? Want kijk, het is in hun belang. En ik weet zeker, het kan zijn dat op Curaçao de regering van Curaçao niet zo veel interesse heeft. Want ze zeggen, oké, jullie gaan, droei. Maar ik denk wel dat de regering in Nederland wel interesse heeft. En die heeft baat erbij, zodat die mensen de goede informatie krijgen. En dat de mensen ook op de goede pad kunnen bewandelen. Ja. Want anders, vroeger of later, krijgt de regering de rekening gepresenteerd. Als ze er niks aan doen. Dus het is beter dat je aan de voordeur toch iets doet om die mensen toch alert te maken of beter te maken, zodat die het pad kunnen bewandelen. Nou ja, je zou kunnen overwegen om bijvoorbeeld de mensen die hierheen komen, om daar bijeenkomsten voor te beleggen. En dan ook wat mensen met kennis van bepaalde zaken daar uit te nodigen. En ook de contacten te leggen. Kijk, op het moment dat je een gezicht hebt gezien, dan is dat makkelijker praten met iemand dan als je maar eens een dood stukje papier krijgt.
Nee, Ja. inderdaad. Maar goed, weet je wat het is, Jaco en Javier? Het is goed dat we dit benoemen. Kijk, dit programma is niet om niemand te ontmoedigen om naar Nederland te komen. Tegenovergestelde. Ik wil dat iedereen hun stap maken. Het beste voor hun leven. Ja. Alleen, ik wil die mensen de goede tools geven. Goede gereedschap geven. Zodat als ze hier komen, dan ook iets van hun leven kunnen maken. En niet terechtkomen in zoveel situaties dat wij de laatste tijden tegenkomen. Ik ga een paar noemen bijvoorbeeld. Mensen komen bij familie. Familie zegt, kom maar. Maar familie vertelt je niet dat hij al in schuldsanering zit. Familie vertelt je niet, of althans familie is niet op de hoogte dat hij als iemand inschrijft, dat hij al die toeslagen verliest bijvoorbeeld. En na de hand dat je hier bent, 2 maanden, dan zegt die familie tegen jou, weet je, leuk en aardig, maar je kan hier niet meer blijven. Ja, en daar sta je, weet je. En dat zijn de situaties die wij tegenkomen. En wat gaan die mensen doen? Ze gaan andere mensen benaderen voor hulp. En op dit moment is de hulp ook heel schaars in Nederland, laten we eerlijk wezen. Ja, nou dat is het. Kijk, die hulp is er niet. Kijk, het mooiste zou gewoon wezen. En dan kom ik weer een beetje terug misschien op een stokpaardje, dat er een of ander punt is waarvan wij de mensen bijvoorbeeld kan uitnodigen of dat de mensen kunnen komen of dat er een bepaalde website is om dat op die manier te kunnen oplossen door vragen te stellen aan een bepaald iemand, dat die vraag ook persoonlijk is. Je kan met video bellen, kan je tegenwoordig heel mooi doen. Ja, inderdaad. Ik heb deze even erbij gehaald. Het is een collega van ons die heeft dit geschreven vorige week. En tussen 2017 en 2021, een totaal van 27.354 mensen zijn vanuit Curaçao weggegaan. Hij zegt natuurlijk niet direct Nederland, maar wij weten wel dat de grootste deel is vanuit Nederland. En de andere deel is van Nederland. Ik moet zeggen dat ik ook een van die 27.000 mensen Oh zijn. ja, Bobby. Ja, ik ben met mijn gezin, totaal 5 man hier gekomen. Ik ben eeuwig dankbaar aan Nicky Roy. Het is onze kennis van ons, familie van ons. We konden bij haar starten in Den Haag. Maar binnen 4 of 5 maanden hadden we een appartementje. Ja. Veel klein. Maar even verder zoeken, een paar maanden verder, hadden wij dit mooie huis met alles erop en eraan wat we nu hebben. De originele Nederlandse gedeelte. Want hier hebben we koeien, schapen, gras, hoge bomen. Ja. Wat echt, Ja, goed zo. Maar wat ik wil zeggen en vragen is eigenlijk, de laatste jaren, laten we zeggen de laatste 4 jaren, heb je echt veel klanten bijgekregen die nieuw zijn gekomen? Of duurt het wel een paar jaren voordat de mensen in schuld terechtkomen? Nou ja, het is natuurlijk vaak, inderdaad, er zijn er ook, maar we hebben er ook al inmiddels zo'n hele hoop geholpen met de schulden. En die zijn nu inmiddels uit het bewind. Maar die willen dan, omdat ze het zelf gezien hebben dat het niet goed ging vroeger, blijven ze nu bij ons in inkomensbeheer. Dat is een mildere vorm, zeg maar, van bewind, waardoor je een bepaalde zeggenschap zelf blijft houden. Maar je hebt er wel iemand die met je meekijkt of je het wel goed doet. En je ook kan aanspreken als ze merken dat het verkeerd gaat. Dat is het allerbeste dat kan gebeuren. Want ik weet ook van ontzettend veel mensen die zich 3 jaar heeft ingestemd voor de schuldsanering. En na 3 jaar beginnen ze weer af aan. Terwijl het moet gewoon een leerproces voor jou zijn, die 3 jaar, om nooit meer terug te komen in zo'n situatie. Alleen met zo'n wat u heeft zo net benoemd, vind ik prachtig. Goed dat jullie dat doen. Ik heb een duidelijke vraag voor jou, Jaco. We hebben over een kwetsbare groep, met even respect. Hebben we het over jonge studenten? Hebben we het alleenstaande moeders? Hebben we het over oudere mannen? Of echtpaar met kinderen? Wat kunnen we aanduiden over deze groep? Die snel in het financiële malaise terechtkomt. Nou,
De grootste groep die wij hebben op dit moment dat zijn toch de alleenstaande moeders. Jonge alleenstaande moeders. Dat is het grote leeuwendeel is dat. En dan hebben ze dus 1 of 2 kinderen. En dan hebben de studie moeten opgeven. Daardoor is er een studieschuld gekomen. En dan ga je van het ene gat naar het andere gat toe. En dan ga je schuiven met gelden. En dan gaat het verkeerd. Ik heb een hele mooie vraag. Wat is de grootste reden? Heel even met die vraag. Ik wil even meer, dieper gaan met het, wat je net vroeg. Dat die alleenstaande moeders, kloppen ze bij jullie aan in het begin van hun probleem of pas aan het einde van de hele situatie? Op het moment dat het eigenlijk te laat is. Ze komen veel. Ik zal een klein voorbeeldje noemen. En dat is 10 jaar geleden. Dus zo lang zit die persoon al bij ons. Ben ik begonnen met iemand in inkomensbeheer of budgetcoaching. Maar omdat ze dan een bepaalde zeggenschap hebben, bleven ze toch bepaalde uitgaven doen. En toen heb ik op een gegeven moment gezegd, nou, ik wil je verder helpen, maar dan moet je de bewindvoering in. Nou, op dat moment studeerden ze nog. Dan kan je niet de schuldhulpverlening in die periode. Dus de studie is afgerond en daarna kon de schuldhulpverlening opgestart worden. Nou, we hebben dat afgerond en vervolgens blijft deze mevrouw toch in inkomensbeheer, omdat ze gewoon zelf weet van hoe het in het verleden gegaan is. Kijk, en dat is zo sterk van deze vrouw, dat ze erkent dat ze het zelf moeite mee heeft om dat te doen. Dat ze iemand nodig heeft die met haar meekijkt en haar eventueel op de plaats zet van, joh, wat gaat er verkeerd? Ja. Dan ga ik dan de vraag van Lutie die je net had, Harry. Wat is de grootste reden dat ze in schulden komen? Heeft u een analyse hiervan? Nou ja, dat is gewoon de grootste probleem is van dat er toch ook wel, misschien is het heel vervelend gezegd zoals ik even zeg, maar uiterlijk vertoon is belangrijk voor de Antilliaanse vrouw. Nageltjes, haartjes, kleding. Als er een baby komt, moet er een mooie kinderwagen komen, een goede uitzet moet er komen. Er moet een baby shower komen van €1500. Zo zijn er allerlei argumenten van waar het, dan gaat het in één keer heel hard. Dus in grote lijnen, u geeft aan dat wij leven een leven waar we in feite het geld voor hebben, maar we willen het wel uitgeven. Dus onze uitgevingspatroon klopt niet met wat wij binnenhalen als met je uitkering of met werk. Ja, maar kijk, dat is toch logisch. Als je een uitkering hebt van de sociale dienst, dat het op dit moment rond de €1100 is. En je wil een tv kopen van €1100. Of een baby eerste verjaardag. Kijk, ik weet inmiddels dat bepaalde dingen heel belangrijk zijn voor de families. En daar proberen wij ook rekening mee te houden. Maar het is wel zo van, je moet wel de realiteit. Kijk, ik zal een voorbeeld geven. Op iemand dat iemand jarig is, dan krijgen ze €50 tot €100 extra. Bij Antilliaanse dames ligt dat meestal alweer hoger, zodra dat kan. Omdat wij weten dat die feestjes groter zijn. Maar, zeg maar als het verkeerd zie, hoor. Ja, maar dan neem ik aan dat je dan wel inkrimpt bij andere uitgaven. Dat moet dan wel zo gebeuren. Wij proberen daar een spaargeld een spaarpotje voor te creëren. Wij proberen ook voor iedere cliënt een spaarpot te hebben, dat we dit soort dingen kunnen opvangen. Maar wij willen gewoon wel dat ze op een gegeven moment ook leren omgaan met het geld. Dat is ook de reden waarom ze per week geld krijgen van ons, om daarmee te kunnen omgaan. Ja, ik heb hier een vraag via de WhatsApp. Is dat inkomensbeheer? Is dat wettig geregeld? Mag dat? Want als iemand uit de schuldsanering is, hoort hij dan zijn eigen, en ze hebben een mooi woord gebruikt, autonoom kunnen zijn. Ja, inkomensbeheer mag. Dat wordt door op alle kanten wordt dat wel gedaan. Wij hebben ook vaak mensen dus die wel in inkomensbeheer hebben, maar op een gegeven moment naar bewindvoering moet. Dan vraagt de rechtbank zelfs expliciet, is er inkomensbeheer gevoerd? Dus dat mag gewoon. Je gaat afspraken maken met elkaar. Natuurlijk zijn er contracten die getekend moeten worden. Want je hebt een samenwerkingsovereenkomst waar de rechten en plichten van beide partijen in staan. Ja. Maar goed, ik weet je, meneer Brouw, ik heb het zelf meegemaakt in mijn dagelijkse werk met mensen die via een budgetbeheer hun inkomen werd geregeld.
En de schulden moesten betaald worden. En op een gegeven moment, wij kwamen erachter, of het persoon kwam erachter, dat hier ging het over een malafide budgetbeheer. Kijk, nood breekt wet. En je merkt, aangezien dat het problematiek financieel, schulden, noem maar op, een hype is nu in Nederland. In alle hoeken kom je budgetbeheerders tegen. En ik heb ook begrepen, ik heb een klein onderzoekje gedaan, dat je hebt niet zoveel nodig om een budgetbeheer te beginnen. Klopt het? Dat klopt, maar toch ben je dan ook, sorry dat ik het zo zeg, maar een beetje zelfschuldig aan op een gegeven moment. Waarom? Je kan ook transparantheid verwachten van een inkomensbeheer. Op het moment dat iemand bij ons in inkomensbeheer zit, wij werken met een systeem, daar krijgen de mensen een unieke inlogcode van. Dan kunnen ze dus met ons iedere werkdag meekijken wat wij met de bankrekening gedaan hebben. Wat wij betaald hebben, wat een budgetplan is, welke schulden er eventueel zijn. Dus het vergt, het is makkelijk natuurlijk zeggen, nou regel alles maar lekker. Maar je moet wel ook, en dat adviseren wij zelfs de mensen ook. Kijk, wij kunnen ook fouten maken. Wij zijn niet, dat kan altijd een keer gebeuren. Dus wij zijn er ook voor om te kijken van kijk met ons mee. Van constateer je wat, neem direct contact op, kunnen we het nog herstellen. Ja. Ik ga even terug naar het beperkte sociale netwerk. Ik lees hier, het is dat stukje van integreren, omdat de gewoontes en gebruiken niet kent. Wat bedoel je precies daarmee, gewoontes en gebruiken niet kent? Nou ja, kijk, een Nederlander, die is erg op zichzelf gesteld altijd. Ik heb dat ook al als voorbeeld gegeven, wij zitten het liefst thuis, we gaan niet de straat op, we klikken misschien eens een keer met de buren of iets dergelijks, maar de gewoonte is van ons, gaan we na van hoeveel Nederlanders vieren bijvoorbeeld hun verjaardag niet. Ik zelf ook vier mijn verjaardag niet, want dat vind ik niks aan. Nou, maar er zijn mensen die bij de Antillianen, dat voor een verjaardag is een heppingen. Daar komt iedereen. En zo zijn er meerdere gewoontes die kunnen. Kijk, ook het enthousiasme van hoe Antillianen leven. Ik ben er wel eens jaloers op. Kijk, als je dan bijvoorbeeld wel eens de beelden ziet van het Antilliaans carnaval. Nou, dat is toch schitterend om te zien. Zie je daar Nederlanders tussen lopen die zo lopen te horsen en te doen? Bijna niet. Maar dat moet je gewoon respect voor hebben. Maar niet iedere Nederlander kan dat respect opbrengen. En dat is gewoon jammer. Maar door met elkaar in gesprek te gaan en elkaar te leren kennen, kan je elkaar ook respecteren op dat moment. Jarko, laten we even gaan over een van die kwetsbare groepen. Dat zijn de jonge studenten. Ja. Je merkt een duidelijke patroon in de best grote groep van onze studenten die hier komen. Helaas zie je dat een best hoog percentage hun opleiding niet behaalt. Het kan te maken met alles, want wat je ziet wel, dat hun huisvesting niet stabiel is. Je hebt zelf benoemd over een gebrek aan kennis van die taal. Maar ik wil expliciet eventjes benadrukken op de huisvesting. Want ik weet, als je niet een stabiele huisvesting hebt in je leven, dan loop je ook te struggelen met alles en nog wat. Want het heeft te maken met een stabiele factor in je leven. En je merkt ook bij onze mensen, zeker mensen die komen uit het Caribisch deel, zie je dat de huisvesting inderdaad een probleem is. Is die groep die bij jullie aanmelden, hoeveel percentage van die groep zit met een huurachterstand? Huurachterstand is op dit moment wat minder geworden. Omdat, kijk, op het moment dat het inkomen komt, beseft men wel vaak dat men eerst de huur en de energie moet betalen. Want dat is verreweg het belangrijkste. Want anders sta je straks op straat of je bent afgesloten.
Maar ik ben ook al de laatste tijd bij gezinnen tegengekomen op dit moment. Die al zelf de energie hebben afgesloten in deze tijd. We gaan juist de zomer in. Omdat ze gewoon die energie niet meer kunnen betalen. Ja, dat ken ik ook. Sinds kort heb ik daarvan gehoord, ja. Maar goed, Jaco, laten we gaan kijken nu. Hoe kunnen we onze mensen helpen in een eerdere stadium? Zodat het niet zo ver moet komen om tot terecht in een budgetbeheer terecht moeten komen. Wat kunnen we bewerkstelligen of met een plan van aanpak of genoeg informatie om dit tijd te keren? Wat denk je zelf? Hoe kunnen we dat aanpakken? Nou ja, wat je zou kunnen doen is natuurlijk vanuit vertrouwenspersonen, dus die in de Antilliaanse wereld zitten, die alvast voorlichting te geven met de signaalfuncties. Want dat is wel heel belangrijk. Want je hebt natuurlijk, kijk, wij merken ook wel bepaalde dingen van dat het niet goed gaat. Want dan kan je sturen. Kijk, op het moment ik noem maar wat. Met de huisvesting bijvoorbeeld. Je komt vanaf Curaçao, je komt hier naar Nederland toe en je trekt in bij familie. Op dat moment moet je dus eigenlijk al toestemming hebben van de woningbouwvereniging om hierin te laten schrijven. Ja. Maar is dat overal zo? Ik denk dat het niet overal zo is, toch? In iedere gemeente is dat zo, alleen als je een koophuis hebt, niet. Ja, niet iedere gemeente, maar de best grote gemeentes met die sociale problematiek en criminaliteit, noem maar op, die doen dat wel, inderdaad. Kijk, Ik werk in een kleine gemeente en op dit moment ben ik bezig, zelf met de gemeente, om dat ook te laten bewerkstelligen. Want we komen ook situaties tegen dat mensen gaan stiekem bij de gemeente inschrijven op een adres, terwijl op dat adres woonden al 4 mensen. Het is een 3-kamerwoning en plotseling heb je 7 mensen in een flat van jaar 0. Heel gehoorig, heel gevoelig. En die al overlast gaf. En met 3 mensen erbij, dan is het niet te harde. Even voordat we verder gaan. Charlone Martina, intention je programma tapa nos doen informação. Si abotimbo trauma, mita respetar essa aqui, nos tudo respetável. Pero mitanya bota sina negativo do programa. Si bos ervaring tá negativo, bang ajuda para o próximo ano na sua ervaring, nota negativo maneira de abo. Intention daar van ons juist doen informatie. Si abo die ervaring, ibo sa die oplichters dan, bota como programma se conosco, então nós talaga abo explica. Nós sempre nós topamos que tipo na aqui, faz um programa informando, a mim um profissional, Jaco um profissional, já se você tem oplichters tá canal mas miramos que vou conhecer e vaca que no momento bom. Maar nós que evitamos de programa para o bingo da boa parte, draag bastante bij para o de boende dan também. Ando me te pediu, maar meneer Bobby het doe. Ik ben met trauma gebleven, maar later heb ik zelf alles betaald en regeling treffen. Tot nu toe schaam ik mijn eigen niet. Later me te speren die coração, kubalog da sali voor die situação aí. Ando se we não sale voor ainda. Busca nos direitos da casa, você é legal, me sabe, de ajudar. Si busca ajudança, então nós para votar me porta estabile mopia. Não tomei como ataque, pero é simplesmente para nós ter programa informativo. A se não tá bom, não um programa político, essa que tá, um programa informativo. Ja, het was even dat moest ik even in het papiermens doen, want het was een beetje aanval richting het hele programma. Charlone Martina die schrijft zelf dat hij een trauma heeft omtrent budgetbeheerder, budgetcoach of wat dan ook. Dus hij was een hoop aan het schrijven negatief over het programma. Dus ik heb dan hem gevraagd om toch een steentje bij te dragen in plaats van het programma af te breken. Want we zijn hier om juist te helpen en niet meer mensen in de schulden trekken. Dus dat kunnen wij verder. Het is misschien wel eens negatief, zoals ik het zeg, maar dit is de ervaring die ik heb. Ja. En ik hoop met die ervaring die ik heb, andere mensen wakker te kunnen schudden van dat het op een andere manier moet en kan. Kijk, alle mensen mogen altijd gewoon vrijblijvend contact met me opnemen voor tips of informatie. Dat maakt mij niet uit. Ik wil gewoon mensen zo graag helpen dat ze niet in de ellende worden. Ik vind het gewoon zielig als ik die kinderen soms zie lopen bij de mensen thuis. Dan denk ik van wat kan ik eraan doen om die mensen weer licht in de duisternis te geven.
Ja, Ja. weet je wat het is, Jaco? Kijk, ik ken mijn cultuur beter als ieder. Kijk, we houden van schijnbedrieg. We houden van doen en laten alsof het zo rooskleurig is. En op het moment dat het niet meer deugt, dat je tegen de muur aanloopt, op dat moment zoek je hulp bij iedereen. Ja. En dat is ons. Weet je wel, we zijn een beetje trotse cultuur, maar gewoon trots in het domme zin van het woord. Want trots betekent niet geen hulp zoeken. Trots betekent juist hulp zoeken, zodat je je problemen kan oplossen. Begrijp je wat ik bedoel? Dus Maar er is we nog vatten een- die dingen gelijk heel verkeerd op. Er is nog een punt die ik wil bespreken. We zijn bijna een uur bezig. Dus we gaan richting afronden van het programma. Het hele land zit nog steeds onder het toeslagaffaire. Krijgen jullie ook veel Antillianen die hiermee ervaring hebben gehad? En hoe zit het ermee? Komen ze wel eruit? Want je krijgt natuurlijk, hoorde ik, iets van €30.000 in het begin. Dan gaat men verder onderzoeken, bla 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 bla. Hoe zit dat bij jullie? Krijgen jullie veel klanten hiervan ook? Wij hebben inderdaad een groot aantal cliënten dus, die ook al die €30.000 gehad hebben. De meeste hebben wij zelf aangemeld. Dus de mensen wisten zelf geen eens van dat ze daar recht op hebben. Maar wij Goeie hebben, vraag, Pierre. we hebben ervoor gekozen om van tevoren al deze mensen te selecteren. En te kijken van wie er in aanspraak. Er zijn er enkele die al enorme bedragen gehad hebben. En hoe hebben jullie dat gedaan? Want ik ken ook mensen die dat bedrag hebben gehad. Ja. Die hebben het geld in één keer gespendeerd in mooie auto's en alles. En nu zitten ze weer precies hetzelfde als 6 maanden geleden. Alleen Ja. nu met die auto. En die auto is een dure auto. Dus er moet belasting betalen. Er moet verzekering betaald worden. Benzine is duurder. Ja, benzine is duur en er is geen geld. Geen geld. Ja, En dat klopt. dat bedoel ik, op dat moment zou het goed zijn om zulke mensen ook, en dat vind ik jammer, zulke mensen moeten ook begeleid worden. Ja, ook met dat zo'n is het groot ook. bedrag. Kijk, wat het probleem is, Antillianen zijn in sommige gevallen heel open naar elkaar toe. Ze weten alles van elkaar. En in dit geval, als er een hoop geld gekregen is, weten ze dat ook. En dan komen ze ook allemaal op elkaar af. En wij hebben inderdaad mensen gehad dus die €30.000 gehad hebben. Kijk, alle aanvragen als we in bewind zitten boven de €1.500, moeten wij altijd vragen aan de rechtbank. Van is dat goed? Moet er een plan aangegeven worden? Maar ja, dat is weer niet eerlijk ten opzichte natuurlijk van de mensen die dus niet in bewind zitten, want die kunnen het gewoon spanderen zoals ze dat zelf willen. Maar wij proberen er wel een bepaalde rem op te leggen, om te zeggen ook van, luister eens, je hebt een rot verleden gehad, je moet een nieuwe toekomst opbouwen, gebruik dat geld nu voor de toekomst, Ja. dat je daar ook in de loop van de jaren, maar de meeste mensen, die dus zijn echt in staat om, en daar hebben ze al, die in inkomensbeheer hebben gezeten, die bijna die €30.000 al kwijt zijn. Ja, Maar- en zoals Janice zegt, je kan niemand dwingen. Weet Ja. je wel, en dat is het probleem. Maar je hebt ook nog mensen die nog niet uit zijn gekomen met de Belastingdienst over dat schulden. Helpen jullie die mensen ook? Ja, nou ja, het hangt er een beetje vanaf ook in welke gemeente ze wonen. Want er zijn gemeentes dus die de schulden zelf hebben opgekocht. Er is ook een bank waar je dus een sociale bank Nederland is dat. Daar kunnen we de vorderingen indienen voor de mensen. Dan worden de privaatsrechtelijke schulden, die worden daar dan betaald door die instantie. Ja, maar waar we wel tegenaan lopen is van, we hebben nu mensen die in december 2020 zijn aangemeld. Die hebben dan die €30.000 gehad, maar die hebben nog steeds niet de uitslag van het rest van het dossier. Ja, Oké. ja. Ik heb hier een andere commentaar die ik heb. Leren jullie de mensen ook sparen? Leren jullie ook in het omgaan met geld ook wat geld aan het zijkant zetten voor de een of andere ding wat er kan gebeuren? Ja, wij proberen dat ook met de mensen. Wij geven ook regelmatig online trainingen aan onze cliënten. Van leren omgaan met geld. Dan gaan we zeg maar op een hele simpele manier het hele inkomsten- en uitgavenpatroon gaan we door. En dan gaan we hun ook bewust maken van bepaalde dingen, van wat bepaalde zaken kosten. Ik zal daar een klein voorbeeldje van geven. En dan moet iedereen ook maar voor zichzelf invullen op een gegeven moment.
een van die vragen in dat overzicht is van hoeveel geld geef je uit aan cadeautjes en dat soort dingen aan je omgeving in een maand. Nou, daar zijn hele discussies over altijd. De een zegt ik geef niks en de ander zegt van het is een hoog bedrag. Maar je moet maar eens uitgaan van wat geef je je familie voor een verjaardag? Wat kost een verjaardag? Wat geef je je kinderen, je kleinkinderen, je neefjes, nichtjes, ooms, tanten, neven, nichten, buurvrouw, buurmannen, vrienden, vriendinnen voor een verjaardag aan geld? Ja. Deel dat bij elkaar op en deel door de 12, dan hebben we een bepaald maandbedrag. Oké, maar volgens mij, ik weet niet zeker, maar volgens mij bij de gemeentes, als je naar een schuldsanering gaat, wordt je schuld gesaneerd, maar tegelijkertijd wordt ook een klein bedragje ook gereserveerd voor jou op het moment dat je helemaal klaar is en je komt bij schuldsanering. Dus je spaart ook iets zodat als je terugkomt, dat je ook iets in ruimte krijgt. Klopt het? Nee, dat klopt niet. Okay. Nee, de gemeente die spaart niet. De schuldhulpverlening die is gebaseerd op, je krijgt, ja, het is wel even moeilijk uit te leggen, maar ik zal het proberen even een paar woorden uit te leggen. Je hebt bij een schuldsanering bij een gemeente heb je 2 trajecten. Je hebt het saneringstraject en een saneringskrediet. Een saneringstraject is dat je iedere maand een bepaald bedrag betaalt aan de hand van je inkomen. Ga je veel verdienen die maand, dan betaal je die maand ook veel af aan je schuldeisers. En dat 3 jaar lang. En daar moet je dus ook ieder jaar een rapportage van inleveren van wat heb je verdiend en wat kan je dus afdragen. En dan kan een naafdrager. Maar je hebt ook een saneringskrediet. Dat houdt in, de gemeente sluit een krediet af bij een kredietbank. In Dordrecht is dat bijvoorbeeld met de kredietbank Breda. Die hebben dan een saneringskrediet aan. Je betaalt dat saneringskrediet af. En op het moment dat je dat saneringskrediet hebt afgelost, ben je schuldenvrij. En dat kan soms wezen van dat het zo lang geduurd wordt, dat het soms in een jaar of 1,5 jaar tijd, dat je dat saneringskrediet al kan aflossen. Oké. Goed dat je dat zegt, dat was ik niet. Kan het ook langer dan 3 jaar duren? Dat kan alleen bij de WSMP. Dat is eigenlijk als alle schuldeisers niet akkoord gaan, dan kan de rechtbank daar een uitspraak over doen. Dan heb je bepaalde verplichtingen. Kom je die verplichtingen, bijvoorbeeld een sollicitatieverplichting, dat je dus je inzet om alles zo goed mogelijk de informatie op tijd aanleveren. Als je dat allemaal doet, ben je 3 jaar. Maar doe je dat niet, dan kan een WSMP-bewindvoerder kan dan zeggen tegen je van luister eens, van we gaan dat voorstel is om dat te verlengen, om dat toch nog wat langer te laten gaan. Maar het kan maximaal 5 jaar. Maximaal 5 jaar. Oh, dan geef je gelijk antwoord op deze vragen. Hoe lang mag een schuldsanering duren? En tijdens sanering blijft de klant ook extra rente? Nee. Nee, dat is dus een bepaald bedrag van wat je afspreekt. En kijk, al gooi je daar nog 1000 euro rente bovenop. Je kan toch niet meer aflossen dan het bedrag wat is afgesproken. Oké. Hey, Jaco, we zijn bijna aan het eind gekomen. Even kort samengevat. Wat zou het beste zijn, zeg maar met ons drieën, om te doen, om onze mensen voor de komende tijd het goede informatie bij hun neer te leggen? Hoe zouden we dat kunnen bewerkstelligen? Nou ja, ik denk dat het heel makkelijk is van als de mensen vragen hebben, dat ze dan moeten gaan mailen, of naar jullie toe, of naar ons toe, van we zitten met dat en dat probleem, kunnen we daar eens een keer over praten? Kunnen we dat een keer doen? En dan kunnen we dat eventueel 1 op 1, het maakt mij niet uit waar iemand woont, we kunnen dat eventueel op dezelfde manier doen zoals we dat nu doen. We kunnen fysieke afspraken maken bij de mensen. Waar het om gaat is gewoon dat de mensen geholpen worden en dat ze er open voor staan van dat wel hun leven drastisch aangepast moet worden. Heb jij een e-mailadres waar men kan melden? Ja, ze kunnen altijd contact opnemen met ons. Nou, dat kan naar info@mijnbudgetcoach.nl of naar jullie mailadres dat jullie dat doorzetten naar mij toe. Ik zie hier een vraagje waar ik heel interessant vind. Het gaat over mensen die de taal niet machtig zijn. En op het moment dat ze zichzelf aanmelden, bijvoorbeeld bij de gemeente, om aan te geven aan de balie, ik heb een probleem, help me. Maar vanwege de taalgebrek begrijpt de ambtenaar niet wat precies speelt. Ja. Dus ik zou mensen aanraden, vooral in grote steden, je hebt buurtmoeders of buurtvaders in bepaalde culturen. Neem iemand altijd mee die jou kan helpen
het gesprek te voeren. Want het eerste gesprek is ontzettend essentieel. Ja, maar dat is ook zo. Dat is ook de reden waarom wij een dame bij ons hebben werken die papiaments en Spaans spreekt. Om deze doelgroep juist te kunnen helpen. Ja. Heel goed. Heel goed. Ja, ik denk dat dat zeer goed is. Uiteindelijk wil ik toch weer afsluiten richting van hoe kunnen wij vermijden dat men in het budgetcoachen traject belandt. En ik zou ook in de toekomst, en ik heb het nu over de volgende maand, Jaco. We gaan het dit keer echt niet lang duren. Niet lang overheen. Nee. Volgende maand, dus we weer bij elkaar komen in een programma. Dan gaan we weer kletsen over dit onderwerp. En ik denk dat een van de onderwerpen zeker dat we moeten het erover hebben is mensen die deze kant op komen. Waar kunnen ze informatie vergaren om naar Nederland te komen? Ik had gisteren bijvoorbeeld iemand gesproken en die was hartstikke boos. Of nee, ik zeg het verkeerd. Die had gehoord van ervaringen dat men uit huis wordt gezet door familie. En toen had ik moeten uitleggen, ja, jouw gas- en energierekening, je betaalt dat per persoon in huis. En als je ineens 3 of 4 extra koppen in huis hebt, dat betekent dat je eind van het jaar... want je betaalt voorschot, hè? Je betaalt niet per maand, je betaalt voorschot. Bij de eindafrekening, dan betaal je vaak 300-400 extra daarop. Dus, van het jaar daarvoor, ja. Van het jaar daarvoor. Dus het is zeer lastig voor die personen. Sterker nog, we hebben niet gehad over de toeslagen die men verliest als ze extra mensen in huis hebben. We hebben niet gehad over studenten die een maat in huis neemt. En ineens worden alle rekeningen dubbel bij hun. En zelfs dat we een bed soms moeten verdelen met die maat. Terwijl ze elkaar misschien 2 jaar op school kennen. Dus we hebben nog veel meer dat we moeten bespreken. Maar het belangrijkste is, wat kunnen we gaan doen als meldpunt voor onze mensen die deze kant op komen. Want die hebben het nodig. Dus we gaan zeker volgende maand weer een datum prikken, Jaco. Ja, nou, dat is goed. Ik ben blij dat ik het... Nogmaals, het is niet bedoeld om negatief te zijn. Want nee. Jullie weten hoe ik er inmiddels in sta. Ik draag een warm hart toe aan alle Curaçaoenaren. Omdat ik gewoon vind dat hun ook het recht hebben om een deel van de maatschappij te zijn hier. En dat we het met elkaar kunnen doen. En met elkaar iets moois ervan kunnen maken. Ja, we gaan ook hebben over de ZZP'ers. Ja, wij zien het ook. Wij zien ook dat die mensen een schakel missen, of meerdere schakels. Dus Javier en ik hadden ook iets van, kijk, we hebben een platform. Ik werk toevallig in de huisvestingssector. U werkt in het budgetbeheersector. Javier is iemand van iedereen, ik kent iedereen. Dus we moeten gewoon onze steentje bijdragen. Ja. En de informatie. En als andere professionals erbij moeten komen, zeg maar voor inschrijven, voor werkgelegenheid, dan zijn we ook bereid om dat te doen, mensen. Weet je wel, ik wil gewoon dat de mensen gewoon het goed hebben. Ja, klopt. Wij net zo goed als een Nederlander. Ja, wij gaan volgende week iemand spreken die een Curaçaoenaar, die heeft een uitzendbureau. Dus we gaan volgende week iemand spreken die over werkgelegenheid. Wij proberen, want wij zijn bekend voor het hele politiek gebeuren, maar wij proberen zoveel mogelijk ook een steentje bij te dragen aan onze cultuur hier in Nederland, onze mensen hier in Nederland. En dit zijn de programma's om dat steentje bij te dragen. Dus voor onze mensen die ons hebben gevolgd vandaag, je merkt het is een programma met een heel laagdrempelige thema. Heel laagdrempelig uitgevoerd ook. Niet zoals je gewend bent dat wij een beetje keihard zijn tegen onze gast. Ja, maar dat was bewust om informatie te geven aan onze mensen. Want het is en blijft een zware thema dit. Jaco, hartstikke bedankt. Ja, jullie ook bedankt voor dat ik de gelegenheid krijg. En ik hoop dat we er met elkaar iets moois van kunnen maken. Zodat we deze mensen kunnen helpen die het nodig hebben. Zeker. En even wachten, als ook mensen zijn die ons volgen, die zeggen, oké, wij willen ook een steentje bijdragen met onze kennis en kunde. We hebben dit meegemaakt, of we zijn goed in dit. Mensen, hoe meer mensen erbij komen, hoe meer informatie, hoe beter. Ja, en ik moet zeggen, we hebben genoeg, denk ik, aan ervaringsdeskundigen. Ja. Dat kom je overal tegen. Ik zou graag onze professionals willen spreken.
professionals op verschillende gebieden Ja. deze kant. Weet je, dat wij niet alleen ervaringsdeskundigen, maar ook mensen die hiervoor hebben geleerd of wat dan ook, andere thema's. Meld even aan bij ons. Stuur ons een mail, interviewstoel@gmail.com. Stuur ons een privébericht in onze inbox of via YouTube of via Facebook, wat dan ook. En dan hebben we een gesprek. Dan willen wij jou ook spreken. Oké, Javier, het is goed, want ik zie veel goede reacties. Kijk, we zijn in gedachten om te gaan kijken dat we mensen kunnen informeren. Ik weet het niet, via dit platform of via programma. Maar we hebben meer mensen nodig om samen met ons dat te bewerkstelligen. Wij alleen kunnen niet alles. Begrijp je wat ik bedoel? Dus als mensen zijn die zeggen, wij willen onze steentje bijdragen. Juist. We kunnen bij elkaar komen, gewoon dat een plan van aanpak maken. Gaan we gezamenlijk iets moois doen voor onze mensen. Zeker weten. Zeker weten. Jacco, dankjewel. Tot de volgende keer daar bij ons. Ja, oké, bedankt en tot de volgende keer. En Tot de volgende keer, Jacco. wat was haar naam ook alweer? Curaçao's collega van jou. Wat was haar naam ook alweer? Misha Martina. Ja, Michel, doe de groet aan haar voor ons. Oké? Ja, zal ik zeker doen. Oké, dank Oké, je. tot ziens hè. Hoi. Ja, die doen ze programma aan, hè? Die Kijk, les. a mim, dit programma que me papapia tem manhã também, se você Você também dormir na minha cabeça, mas eu estou. Sim, homem. Só você Javier echt tema que me quebra nos realizar com nos tema nos não. Você me tá por nome com direção, me tá jammer que nós trata bem com algo positivo, botar ele tá bem de programa bem papi 20 yen de Kiko que to shonan lang nos tá positivo, lang nos bancar com nós não. Tem mais roupa e mente passando dolor na Holanda. Atualmente nós está papiando que riba caia da surf. En de Latino experiência não está respeitar esse também, que me percebe nós não vai contra de nossa experiência não. Pero me tá assim de programa assim aqui, vamos compreender essência do programa. Programa para atacar, não é programa político, é programa para dar informação e criar binding, bouw die nos zenden ang pako esaki. Que me dice nang laga nos tu na magnetipo de programa nang aqui. Primeiro nos vai permitir me bisabo, mas se dia me nome é nada dentro se conosco. Tipo de programa nang aqui tá executar também para boa contribuição, boa contribuição a nós, ajuda-nos para nós conseguir crescer, para nós conseguir tratar. Tipo de programa nang aqui, nós, você não me bisabo coisa, não me bisabo secreto. E aí pedimos se vamos passar para nós bancinta, passou para nós los tiki foi solamente política. Ja, die que juist para nós bang tiki mais de área de ajuda. Social, cultural. Song na música é frase, ja, de sua song tabati para ajuda. Então, tá docendo que gosta ajuda para outro. Botar mesmo isso que mendi dona-nos abo assim nós porque da contribuir e criar tipo de programa na aqui, porque o programa na aqui também custa tiki mais tempo, tiki mais trabalho para preparar, pero nós que hasinang pa abo. Vossos têm realmente de apreciar, me tenho visto com mais dia não sonha nada de sostém, me também abaopi de pedir para você que tinha da comissão programa pedindo, cabo programa pedindo só, nós a decidir que nós não tá esse, pero nós que boa contribuição, se boa contribuição tá de apreciar imensamente se conosco. Bana de esse, na me bisabo também ku ayer mas kibung ko sumitiro mi taskibi to ko para mi paylo nang da mi waki direction nos tingo bay ko nang mas kibi de mi Facebook over de hotel ku tradona yuko show ku ta wali ko na banda awe extra um artículo amplo de budget comprar extra boles artículo aqui e agora tem de auto macabile glitch domingo hoje nós dois invitado nós também tem senhora Adit Mediante ali ba casa de FKP Antonos Kenneth Valport ali a situação de hotel na Italia. Tremendo. Também, Javier, nós mencionamos, nós está papia, nós temos discussão over die hotel en dan met een paddenstoel, pero nós temos tá word tratar maneira para sushi. Sim, tá bellboy, tá busboy, tá camareira, com coisa boa aqui. Então turco não tá bem já foi, papo inglês, papo nada, não tá virar manager, riba turene. Vamos ser que coisa não é para isso aqui. De coisa que sei, então já nós temos mais, eu tenho que checar com Maria Anita, se nós espanhóis temos para Jaluna, que me diz botar já domingo acaba, a senhora Maria Anita também, me fala por, nós estamos aqui nós para Maria Anita para Jaluna,
Mita basic ding jamas com Willie Rodrigues e tinha uitzendbureau pastor Willie Rodrigues uitzendbureau aqui na Holanda. Vamos conversar com ele. Já razão, riba post de Steven Cruz achar post de mim, vídeo de J.A. Antoma Bisele com Miranda Cos que ela escreve com a reunião com schoolbestuur nang me digo dentro aí já razão nós lo que conversar com ele riba assunto de enseñanza ou de simango just que men praticamente nós simango de simango já tá começa a na acaba para sombra me tá querer com nós mestre por plano e do na botambe delanta manhã si nós está livre se tá amigo não é de aboter em deporte manhã que dia? manhã eu just que dizer de Magdalena dan também o papel de of vegan de Caribe anto também riba balweek na Halemed aqui nanang dos tópicos mais interessantes mes gere de notiki mas latsi portanto me cubo que eu começar a trampar então depois gere de tenta a mim dessa lefo passo me no portamento van alles já viaja se nós temos livro completo me conhece já sabe tamo livro completo e sábado de desfrutar de Leo e também Angel já domingo vez mais Leo com Angel então depois nós conhecemos a obra analisando este man aqui completo no cubo diferente programa interessante já nós bisabo cabo com interessante outros man também lo beita so na mita espera com nossa desarrollar na plataforma aqui maneira a botar desejar maneira botar informação se tem qualquer coisa que você bisa e não me que eu vou entrar tiki mas inbox nos livremente e número de WhatsApp de Facebook vou pôr app 24 horas me nota ganhar vou começar a contestar e WhatsApp 8 dia pero mita al dia nang specific din si mang kumita pone kumita wake WhatsApp de entrevista ko e contestando sila na miti grupo de kumata de WhatsApp de entrevista ko den je mita man informação nang tambe para nós ainda nang kuta sige nos plataforma que mendi nós está se nos best mas que se nós não por assim nós está se kumita asun tiki mas que nos best mes pero nós está conta com abo tambe está satisfeito com nos produto nós está nabo e com abo ora ei tá do nós bolsos técnicos aqui na primeiro que vai ali para permitir que nang agradecendo publicamente para o input para a entrevista com passou a mim work part me tá trazendo dia mês de mês daí mas hoje vai cair sim daqui nanang macabisa lebus com mama com minha suegra depois com uma bauna dienst foi do Rotterdam pero me tá sim daqui na papo então é gai que amanhã aqui hoje da minha backbone eta respaldar a boca de seguir nós para toda informação que a mim falha etinang que me neade danke para o qual eu vou estar na entrevista. Danke na Abrumang. Nós está equipe, nós está junto, nós está veel outro bem, que nós está se com hope e amor. Assim mesmo, não me quer trazer dilante também, na nossa seguidora se entende. Kuta seguir nós, kuta bisa. E temos que nós acabe papel de jeua, é problemática de nós cosauna kuta bem Holanda. Se você não tem uma ideia, plano para impact of uma maneira, você mas ainda pensa, me quer assim que me se assim, para eu não sei não, você banada que vier, nós está poner em nós plataforma, se tem por trás bem, mas não para você de outra maneira também por assim nós está pensando mundo, nós está vindo com plano para impact, para ajudar nós mesmo não para a próxima temporada não que tá vindo aqui para não pôr o bom papo ainda não que na caminho tá virando mais opi mami não trata recentemente de maior não de estudante não que tomar informação na show libe portrait aí na mi wax me por calcular mais ou menos o portrait privado como não pode usar na mi wax é pessoa aqui a mandele para mim na mi calcular rato assim aqui libe portrait aqui me tá calcular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 rei. 23, 8, 824. 104 ainda. Sentado em sala de uma informação para na Juna bem estúdio na Holanda. Quem pode imaginar, você sabe que não está free movers, sabe que não nota SSI. Quem pode imaginar, o Kiko está na caminho para Holanda. Então, não. Se nós temos aí também, da turende, com todo respeito, não te turende também via de SSA, que significa bem com burst, maneira da bisa de pouco de pobre. Tem também que saca da placa, mas não eu estudo América, mas eu não estudo Holanda, eu estudo de região. Tem esse aí também.
você vai canalizar. La gami gradi si no sendo nan di virtual youth support kuta kinang programa aqui nang di nas plataforma Tusimang di Bacha Luna paso nang ta sendo tremendo trabalho na tuna informação na estudante não que biulana pouco dia amanhã me com pergunta for de corso so na metade tudo pergunta over de bimento ulana tu ainda da punta me costam anto me tá contestando caminho com post não me tá manda nan pa heri manda nan po treina nan com misaco de denvel pasito se me tá choque do dia quando nan me tá manda na yama casa de corso busca informação kain van het telefone nang tu bisa kavir wena bola yama kinang bisa ko taba mande yama di ko ba sa ko sa ko te mo kay man na yama pero no se nan virtual youth support nami agradecina paso tá grupo opi responsável me tem maior pouco dia na kanya a app mi bisa mi ko su youth estudia na tal cidade su youth be cambia pa e bai outro estudante tô buscando câmera me digo nebosa e assunto de Aladdin também botar raspa e coisa então mágica pero mi sasi de grupo de profissional que pode ajudar de no time ela é a senhora Miraila Bernardina de no time me soja também ela ganha informação necessária para o you que mendi busca sostém profissional busca ainda não custa para sombra se luti também luti do dinâmica mendi que hora que me stay luti que me stay um documento um documento de Putin mesa hora que me também luti me daí esse que luti tá sin da para luti se como entrevista com tá na caminho não está hora aqui brasta enorme obrigado que na bo just luti van der Berg de parte família Jenny dame nami aqui na minha mãe danke na Jenny su casa que te permite Jenny tá sina hope junto conosco sim não eu não, pero me te quero que o programa ave se um programa muito interessante, muito informativo. Anto nós tem, maneira de a respeito. Anto hope biawa, nota candidato conta, bota mira ora tem programa informativo, bota mira candidato, bota mira qualidade. Sim, correto. E também me quer para nós, de nossa cultura, nossa omsla. Me tem para ora nós tem coi bombosi, já domingo cultura respeito. Como também gusta analisando papi aqui quem é isso aqui com o torno mengi das bochincha tá cheio pico ele das mas só bem assim pero ora tem coisa informativo é com nos turbo vamos pensar ontem do no man porque também o roupa ele não tá interessado papiando de coisa informativo já bia no hoje como te digo ministrar já na minha trabalho pessoalmente mas abrir mês de coisa não está custo imensamente para nós fazer a graça aí. Tempo passado que nós estava trabalhando com 12 anos, que eu estava salindo quase 2 anos ou vai e coisa bem back. Então, ao final tudo meio está se usa de que aí na coisa hora que nós temos 6 horas de manhã para aí. Então, ao final nenhum ano não te ajuda a me cobrir gasto, para mim sale, para mim tá fit. 10 horas de manhã parando de nar, me não posso sair casa 6 horas de manhã, me tenho que sair casa. Se me tenho que buscar caminho para dormir nanan, me tenho anto que tá costa 100. Meeting ku lantamento atender tu coisa e nanan vai depois eu vou bolar bem back com o preço de gasolina hoje que é 2,39 que coloca hoje para minha casa aqui antes me dava para ir para 50 euros ou que me tá calcular com 80 euros me tem na gasolina assim que me esse te põe com a nota com nossa bamanco e baimento de direct ministrat nós queremos ter contato com o senhor Van Neuvelen por certo está baiando com o 23 de maio aqui se me tá equivocar me tá busquei rápido o que vai ganhar está baiando com o nós tem contato com ele ayer e ela viu coisa mais interessante mesmo de superbericht e a beleza superbericht aí não me não recebe sim aí senhora Van Neuvelen avisa coisa de ouro para a mim de superbericht que também papel com NGOs e outro tequinanan sim. Mas NGO está dinner especial para também. Sim, com habitante nan, negociante nan e organização social para escutar preocupação e sonho nan. Wow. O secretário de Estado está mais entusiasmado para o viagem para isso nan e está expressar apesar que naturalmente me lo topa mandatário nan durante o viagem, me enfoque lo está mais ser conhecido o habitante nan de isla. Me apidi nan ayer olha na manda coisa que para mim se não posso para ser conhecido Meindert Royer. Papi se. Sim, me pedi na não, me tem seguro que o men que também é mesmo livro que papagaio de Espanha que tem visto fazer. Sim, vou ver. Pero enfim, nosso amigo, Meindert
Enfim, Giovanni, danke por botar sua contribuição aí, um bom programa mais tipo semana também. Hey, lá que nós vamos ter aqui nanang, suficiente para awe, suficiente para me pedir aqui, casta yen, que me nós também não temos na casa de aqui, então nós estamos para achar domingo com Deus poder. De mês um coisa de botar em ele maneira barranha, sei que como primícia, com Meneer Martinez, aí contesta for de Brussel. De mesmo por conta esse não conhece kami pero para lutar também cada assim lá nos bisa olha aqui com Deus poder que tu coscana Deus será até já domingo com Deus que Tchau, danke. Shonan, danke por seguir o programa. Feliz noite. Tchau.